Als er bij Van der Moon naar school gebracht worden in Akrum is het druk. De ouders vinden het maar niet. Het is een ergernis hier. Ja? Ja, dikke band is het dorp. Waardeloos plan. Ja, dat doogt net. Het deugt van geen meter. We hebben hier 3 knelpunten. Daar, hier en daar. Ze moesten zich schamen. Je moet zwak in de oer stekken. En er binnen eigenlijk zebrapad en zo. Dus we kunnen net zo goed kunnen we dan oer stekken. Dus. Had dat wel eens gevaarlijk geweest? Ja, want het is een hele drokke weg. En, ja, dus dan kun je net zomaar even langs. Dus als er dan zo'n hele snelle auto aankomt, dan zit ze misschien wel onder. Ja, chaos. Van eerst al naar wennen. Het is wennen. Het zijn oren routes. Het is natuurlijk volle twee squalen bij elkaar, of treien zelfs. Dat jouwt volle meer druk. Het is een nieuwe situatie. In Grauw is het Van der Moon al net oors. Onoorzichtelijk en kwalijk verlichting. Op het moment is het nog wel chaotisch. Het heeft ook vooral te maken omdat zaken nog niet klaar zijn. De straat hierachter, de Tjallinga, die zou autoluw worden, of die moet nog autoluw worden. Nou, is nog niet klaar, dus dat zorgt toch wel voor dat auto's toch misschien iets harder rijden dan je zou verwachten. Dat er nog meer auto's rijden dan je ook zou verwachten. Het wachtje is op de eerste ongelokken likt het wel op. En ik zie geleerd, de mem, maar iets wel Ben van Fjouwer en die van Strijden volgens mij. En die fietsen zo, rachterop, oer er zonder en dan weer in al je auto's. Dus dat is wel heel gevaarlijk. Vanwege het minder waar rennen de verkeersaanpassingsvertraging op. Had de gemeente het dan net onderschat? Wij onderschatten het zeker niet, maar het is altijd, en dat is niet alleen in Akrum, dat is niet alleen in Grauw. Dat is overal zo, waar scholen staan, worden kinderen met auto's naar scholen gebracht. En dat geeft ook overlast en daarbij ligt ook een verantwoordelijkheid bij de ouders. Nou, dat moet allemaal even zetten en ik vind dat dat even de tijd moet hebben voordat je allerlei rigoureuze dingen gaat doen. Toch zal de gemeente zo vlug als mogelijk onveilige plakken oppakken. Door een paar maanden moeten zaken als fiets- en zebrapaden, verkeersborden en verlichting verbeteren wijzen.